Als ik zeg Friesland, wat is dan het eerste wat in jullie opkomt? Andere taal, toch? Andere dialect. Ik heb een vriend, Simon, dus dan denk ik aan Simon. Noorden, koud, wind, nat. Ja, Ja, ik denk gewoon gelijk aan die vlag. Die, Ja, die rode, rood, dat is echt ding. gewoon iets van hun, zeg maar. Ja, hoe ziet het eruit? Oké. Een beetje rood met wit en blauw zo. Weilanden, denk ik. Ja, een beetje boeren en zo. Een beetje, ja. Zeg maar zo'n blauwe vlag met witte strepen met allemaal van die hartjes erop. Gewoon aan Fries of zo, die taal. En voor de rest, ja, ik heb geen idee eigenlijk. Suikerbrood. Ja, en jij? Aan die rare taal. Ze praten zo anders. De Friese taal bedoel je? Ja, dat. Paken en beppen, papa en mama. Wat vind je van de taal dan als Simon Fries praat? Wat vind je daar dan van? Hij praat alleen maar Fries met zijn moeder. Ja, ik vind het wel apart, ik vind het wel raar eigenlijk. Als kop. Echt vreselijk. Ja, gewoon nee. Heel vies. Ik vind het niet heel mooi of zo. Ja, gewoon een beetje Duits. Dat nooit helemaal goed gevormd is. Ja.